middag voor enkel en alleen de mannen. Dat is het uitgangspunt van de Kelsmiddag die zondag plaatsvindt. Heel lang geleden zijn er een aantal oud-adjudanten aan een zitting geweest. Een zitting zelf van kerels. En die hebben het idee opgepakt om dat hier in Venray te gaan organiseren. Hoe dat precies ontstaan is, dat kan ik zo niet zeggen. Maar we hebben zitten denken, wat kunnen we doen om wat inkomsten te genereren. Om de rest van het jaar leuke dingen te kunnen doen. En ja, zo zijn we toch op de Kelsmiddag gekomen. Dat huurde her en der al om ons in. In andere steden was dat ook al. En zo hebben wij dat ook opgezet. Jos en ik, we hebben bijna 12 jaar aan één stuk altijd aan de ingang gestaan. Met het controleren van de kaartjes. Wat altijd hilarisch was, want we waren op zoek naar zwartwerkers. We zijn met een aantal vrienden en zijn we hier gewoon voor een mooie dag te maken. Lekker een biertje drinken, luisteren naar goede muziek. Wat wil je nog meer? En hoe vaak zijn jullie hier al geweest? Voor mij denk ik de 5e of de 6e keer dat ik hier ben. De tennisvereniging TC Rode. We tennissen ook elke week met de hele mannenclub en dat is gewoon beren gezellig. En dochten we met z'n allen ook of een middagje lekker stappen in Venray. Er zullen links en rechts wel wat mensen wat jaren gemist hebben. Maar op het algemeen, elk jaar zien we er. Ja, zolang je maar aan de Kel bent, dan kun je hier vanmiddag terecht en kunnen een mooie dag beleven. Ja, het is een vrij gezellig feest. Wat leuk, zijn jullie al vaker hier op de Kelsmiddag geweest? Ik ben vorig jaar met ons pap, die was toen boerengang. Zijn we geweest en vonden we eigenlijk wel leuk om dat nou dit jaar een keer voor Danny te doen, ja. En Danny, gebeurt er daar nog wat speciaals of laat je erbij afkomen? Nou, ik ben vanmorgen eerst verrast. Soms om 10:00 bij mij op de stoep. Een Jägermeistertje, 2 biertjes, ontbijtje. Wat wil je nog meer? Het was een verrassing voor jou. Ja. We hebben een paar jaar bij iemand thuis gedaan in plaats van hier op locatie. Dat was ook erg gezellig, ieder jaar iemand anders aan de beurt. Maar dit jaar, omdat er iemand nieuw bijgekomen is, mijn schoonzoon, zei we gaan weer een keer naar de locatie toe. Eerste keer of ben je al vaker hier geweest? Mijn tweede keer al. En dus vorig jaar is het goed bevallen. Ja, zeker. Ja, ik moest mee van pap. Hé, wat leuk, samen met je kleinzoon op stap. Ja, dat moet af en toe gebeuren, hè. Hoe vaak bent u wel op de Kelsmiddag geweest? Nou, dit is de tweede keer dat ik uitgenodigd werd. Kom eens kijken hoe dat is. Nou, ik denk de Kels moeten begrijpen dat de vrouwen ook een keer een middag heerlijk voor zichzelf hebben. Maar aan de andere kant, als je dit programma ziet, ja, is dit gewoon voor de Kels de middag om lekker samen te zien. Lekker samen een pilsje drinken, genieten van de muziek. Dus ja, dit is de kans. Ik vind, laat die Kels komen naar de Kelsmiddag. Ieder jaar weer. En het is op 10 afgelopen, je kunt op 10 naar bed als je wil, dus heerlijk. En